Jules, jij bent coach van de Rollers 1 van ProBuild Lions. Ja. Jullie hebben nogal een bizarre reeks in de finale van de playoffs, hè? Bizar. spannend in ieder geval. Het is nog geen team gelukt om een thuiswedstrijd te winnen. We zijn 2 keer teruggekomen voor de achterstand. En hier zijn we, game 5. Ja, maar dat betekent dat je je hart vasthoudt voor weer een thuiswedstrijd, lijkt mij. Nee, eigenlijk niet. Nee. Kijk, dit is winnen of verliezen. En ik ben eigenlijk zelf, ik vind het een goede prestatie dat we bij achterstand toch zijn teruggekomen. Het is nu weer helemaal open, het is 0-0, het gaat om 1 wedstrijd en ja. We zien het. Nou ja, het is wel een bizarre reeks, omdat niemand zijn thuiswedstrijden kan winnen. Dus op zich is dat wel leuk. Aan de andere kant, ProBuild is uiteindelijk de favoriet, want ze zijn niet voor niks de eerste geworden in de competitie. Dus ja, die druk was denk ik bij hun de eerste wedstrijd een beetje te veel. Maar dat hebben ze perfect opgepakt. Nu staat het gewoon 2-2 en we hebben nu de laatste wedstrijd. Dus de finale, dat is alleen maar positief. Ja. Als je nou naar de tegenstander kijkt, waar kenmerkt dat team zich in? Nou, sowieso qua ervaring wat ze in het team hebben rondrijden natuurlijk. En de power met fysiek spel, met een aardig wat lengte in het team. En met die ervaring en de lengte qua team zijn ze niet voor niks de favoriet van dit jaar. Gelukkig hebben we op een mooie manier hebben we de beker dit jaar al kunnen winnen van ze. En vandaag gaan we voor een stunt. Mensen die al lang in het vak zitten, zo gezegd. Goede sfeer dit jaar, erg breed in de basis. Ook mensen die aardig wat hebben meegemaakt. En mensen die graag aan het eind van hun carrière nog een keer het landskampioenschap willen winnen. En je eigen team, wat is dat kenmerkend voor? Mijn eigen team is, wij moeten het hebben van de slimheid van toch wel een aantal jongens, van de afstandsschoten waar we mee bezig zijn. We hebben natuurlijk twee meiden in het team bij ons, twee dames van het nationaal team. We hebben dit jaar hebben we een insteek gemaakt om te kijken van hoe kunnen we de individuele spelers beter krijgen. Nou, met name die meiden, Edwin, Anton, David zijn de basis. 5. We hebben natuurlijk maar een hele kleine basis met ons team. Dus we hebben eigenlijk maar 5 man. En door het uitvallen van een aantal spelers hebben we er niet meer. Dus ja, dat is dan jammer. Maar moeten we gewoon kijken wat we eruit kunnen halen. En het is een finale, dus je weet het nooit. Ze worden goed gecoacht. Goed getraind, spelen heel systematisch basketbal. Ze kunnen ook de scores goed verdelen als dat nodig is. Ze hebben alleen een vrij smalle basis. Ik denk dat dat een van hun zwaktes is. En wij gaan proberen die zwakke plekken bloot te leggen. Dan wordt het te lastig. Ja?
Gewonnen en zijn verdiend kampioen. Oké, toch gefeliciteerd met de tweede plek. Dank u wel.